canta mi país y su solo cota brilla. Queridos televidentes, nós estamos TV preparando para dia 3 de julho. Nós sabemos que tem atividade por mês de 2 de 3 de julho, mas 3 de julho nós pedimos para você reservar o dia que nada, para o dia que nada, o dia que começa com a nós vamos Nijmegen. Junto com nós tem pessoas que estão organizando isso aqui. Se você abrir o site de www.nostv.com, você mira automaticamente o banner de 3 de julho está aparecer. Quando nós com o programa para 3 de julho está. Wat gaat er allemaal gebeuren? Nou, er gaat op 3 juli veel gebeuren. De opening zal gedaan worden door de minister-president van de Nederlandse Antillen, mevrouw Elhage de Jong. En daarnaast, na de officiële gedeelte, hebben we een programma wat eigenlijk de hele dag duurt. Dat bestaat uit heel veel verschillende activiteiten. Met name op muziek- en dansniveau, ook van verschillende stijlen. Wat ook leuk is dat, hoe heet dat? Ik ben even de draad kwijt, maar dat heet het niet, denk ik. Ja. Wat zijn de onkosten mee gemoeid? Ja, de intrees hebben wij op 7,50 moeten stellen, omdat we iets minder subsidie hebben gehad dan in het verleden. Daarnaast zijn kinderen tot 12 jaar, die hebben gratis toegang. En wat heel erg leuk is dat Lou Prins het volkslied gaat zingen. Hij is pas onderscheiden met de Real Award in Amerika. En ja, we zijn blij dat hij kon komen. Daarnaast hebben we een paar goede orkesten die komen spelen. Wat ik al zei, heel veel verschillende danstypes. Daarnaast is er ook een Caribische markt opgezet. En lekker eten, lekker eten? En lekker eten natuurlijk. Ik bedoel, dat kun je niet vergeten eigenlijk. Wat is een Antilliaans feest zonder lekker eten natuurlijk. Dus dat is er in alle kanten, van alle hapjes zijn er te krijgen. En het wordt gewoon een goed feest. En we hopen dat iedereen komt, dat er veel mensen komen. Want hoe meer mensen, hoe gezelliger. En dat hebben we vorig jaar ook gezien. Je ziet mensen die je heel lang niet gezien hebt. En het is een leuke ontmoetingsplek. En hoe staat het met de veiligheid? De veiligheid is uitstekend geregeld. We hebben een bewaking van buitenaf ingehuurd. Om er zeker van te zijn dat alles goed gaat. Dus dat is, we hebben daarbij hulp gekregen van de voetbalclub in Nijmegen, NEC. Die ook banden heeft met Curaçao in de vorm van een sponsor. Dus dat is prima voor elkaar. Querido televidentes, que se não largue chance que vai passar nos voorbij. Nós aí pro mês de julho, nós tem afschaffing de slavernij. Dia 12 de julho tem actividade de celebração de Dia de Bandeira. E também dia 3 de julho na Nijmegen, 12 de julho na Amsterdam. Então 3 de julho. Wak, no bisa que não tem chance, lá nós está junto de forma ameno com o outro, chance para topar outro e mostra que nós está duas gente e lá nós vai gostar outro. Então apoiar a atividade assim que não de maneira que não pode permanecer para sempre. Ja, één ding heb ik dan misschien nog vergeten te zeggen, is dat we ook een domino-toernooi organiseren op de dag van de vlag, waarbij we een mooie beker hebben, de bokaal van de Dia di Bandera. En wij hopen dat veel teams zich inschrijven. Dat kan via een e-mailtje naar info@solaan.nl. Je kunt ook op de website kijken, www.solaan.nl. Oké, Ivy, abote organizador di Domino. Ombek nós vai ser que wakon abo po yuda e grupo na aqui na panang bo generan também po participar dessa aqui para nós subir o nível de apresentação de atividade nang grande aqui na para não virar somente um tique mais grande cada vez mais e que nós orgulhosos que nós encostam interessante tá suceder aqui na. Quer dizer, queda pendiente, nós TV lo temos na altura, wak também e banner, wak também nós persbericht, nós não também mais persberichten, nós atende de sei. Oké. Oké, ter respect, queda bom. www.nostv.com